Dekyo krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, Srana. Suriname, yeah. Soms zie, soms daar, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop. Tambribi nu schreef una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Vorige week hebben we de actie gehad van de organisatie Vissers collectief. Ze zijn ontevreden over een aantal zaken. Wat kunt u ons vertellen? We zouden gisteren een gesprek hebben met de president. Ja, dit gesprek is geweest gistermiddag bij de president. En er staat een petitie aangeboden. We zijn er doorheen gegaan door al die punten. En het zijn punten die zaken worden aangehaald welke al heel lang spelen. Veiligheid op zee bijvoorbeeld. Hoe ga je ermee om? We weten allemaal dat we onze beperkingen hebben. En de illegale visserij. We hebben hun kunnen aantonen van waar we allemaal bezig zijn. En we hebben speciaal om hulp gevraagd van hun. Omdat hun inbreng daarbij een hele belangrijke is. Zij zijn in deze mijn ogen en mijn oren op zee. En ook bij de monden van de rivieren. En simpele zaken ook aankaarten. En ja, vaak ook dat mensen van onszelf. En ik durf bijna met zekerheid te stellen dat ook mensen die lid zijn van de organisatie zich ook bezighouden met illegale praktijken. Ik heb hun aandacht ervoor gevraagd en gevraagd om ook toe te zien dat die zaken binnen hun geleden niet plaatsvinden. Er zijn ook andere zaken, het gaat om het vergunningenstelsel. We hebben sinds 2021 een visserijmanagementplan met hun ondertekend. LVV houdt zich strak daaraan
En er spelen nog steeds zaken die men anders zou willen zien. In 2025 expireert het. Dan zullen we met de nieuwe onderhandelingen kijken van hoe we dat verder kunnen aanpakken. Dus zo zijn een aantal zaken besproken met hun. En partijen zijn met tevredenheid met elkaar gegaan. Dus er zijn concrete oplossingsmodellen op tafel gelegd? Ja, er zijn besproken en ik heb iets gezegd. Ja, maar u heeft bijvoorbeeld gesproken over zij moeten ervoor zorgen dat ze vermelden. Maar het zal ook concreet gebeuren bijvoorbeeld om illegale vissers en al of dat aan te pakken. Kijk, om mee te beginnen, zij zijn een organisatie, ze zijn een coöperatie. Ik vraag om medewerking dat bij de monding van waar de Suriname en community bij elkaar komen, dat daar een meldpunt is. Uitvarende boten, die moeten zich daar afmelden. Binnenkomende boten moeten zich daar aanmelden. We hebben alvast daar een safe ingebracht in de hele alle bewegingen daar. Wie is legaal en wie is illegaal. Dus zij zeiden al van dat dit verleden niet gewerkt heeft. Ik zei nou, dan moeten we weer gaan proberen dat het wel werkt. En ook kijken van waarom het niet gewerkt heeft. 2, als je nu over de Suriname rivier en Comune rivier vaart, dan ga je zien een aantal boten zonder naam, zonder registratie. En de wet geeft ons de ruimte niet om iets met die boten te doen. Je moet als iemand illegaal bezig is, dan moeten ze een illegaliteit betrappen. En wat dat betreft zijn we bezig nu te kijken van hoe wij de wetten kunnen aanpassen. Ja, je ziet visserij. En soms zijn er een aantal, je kunt ze kleine punten noemen, maar alles bij elkaar opgeteld en geeft aan dat het toch wel van in behoorlijke mate van illegaliteit sprake is. Wat doe je als je een bedrijf binnenstapt voor controle en de poort wordt niet opengemaakt voor jou? Dat zijn allemaal zaken die gebeuren. Dus ook wat dat betreft hebben zij huiswerk te maken, maar we hebben ook huiswerk te maken. Ja, minister, jullie dat ook vragen in de samenleving krijgen, de vragen bij ons gedeponeerd. En zo wordt het gevraagd of het klopt dat u interesse hebt om zeel te kopen. Ik om zeel te kopen? Ja. Dat zou ik als laatste doen. Waarom zeg je dat? Nee, kijk, zeel heeft een aantal nadelen. Zeel heeft ooit een ontwikkelingsrol gehad, 60, 70 jaar geleden. Begin jaren 80 overgenomen door de overheid. Maar die rol heeft zeel niet meer. Ten tweede, zeel past niet meer als je kijkt naar het gebied tussen Torarica en Merritt. Het is allemaal toeristisch aan het worden. Wat we wel nu hebben gedaan, zeel staat wel op de lijst om een verdagang te doen. En die onderhandelingen zijn op dit moment gaande met Vakbond daar. En dan gaat via de normale procedure zeel van de hand gedaan moeten worden. Het gaat nu in deze dan meer om toeristische doeleinden. Want daarvoor niet meer wel belangstelling. En een aantal gegadigden hebben zich wel aangemeld. Er komt een procedure, een transparant dan in deze. En dan moeten jullie dat gaan volgen. Maar dat is belangstelling moet je niet doen. Als men gaat privatiseren, zou men naar de locatie behouden of moeten ze dan van daaruit vertrekken? Kijk, we gaan opnemen, wat ik eerder zei. Voor visserijdoeleinden zou ik het niet aanbevelen. We gaan het ook niet doen. En we moeten als regering ook een beetje vooruitkijken. Alles is daar, ze gaan ontwikkelen, toeristisch. Daar moet toerisme. Tenminste, een hotel eten of niet, we moeten daarover nemen. Maar we zouden geen visserijactiviteiten meer toelaten, omdat omliggende bedrijven reeds lang klagen over overlast. En de toeristen daarnaast. Vlak daarnaast prijs van één groot hotel op dit moment. En met zullen wij nog niet. Wat nu ook actueel is, minister, aangaande voor de verkiezingen, wordt er gesproken over een reshuffling binnen het kabinet. Ja. Wordt die naam op de fout genoemd? Ik heb nog niks gehoord. Dus, maar goed, dat is de president. Dus als het zover is, dan hoort je het wel. Ja, maar is het, wat vindt u zelf ervan? 8 maanden voor de verkiezingen om een minister te vervangen?
Je kunt op diverse manieren daarnaar kijken. En er wordt gesproken over, het zijn vaak de invallers die doelpunten scoren. Zo kun je het bekijken. Aan de andere kant, 8 maanden. Als een minister daar komt nieuw en die moet er ook inwerken, dan heeft het praktisch geen zin. Maar dit laat ik dus het beleid van de president, dat laat ik helemaal aan hem over. Maar er zijn diverse meningen onder de collega's. Dus wij kijken ook uit naar een finale beslissing, welke groep het zal worden. Nou, graag gedaan.